gaat on. Wie had van me gekregen om toch de 54e grondvaartwielen te organiseren dit jaar. Dus daar ben we heel trots op. En blij mee. De gondelveert in Droegehaam stier faai omdat er net genoeg deelnemers waren. Intussen is dat toch slagen. We hadden al rond hier een heel volle overleg gewoon, maar ik wil bewoners van Droegehaam van goh, kunnen we net toch met twee buurten die ophouden toch nog iets beginnen. Nou, dat is wat lastig, maar er is een voetbalploeg die Droegehaam Fjouwer die meedoet, dus daar gaan we er niet doen. En toen hadden we toch van we gaan een oproep dingen van de dorpen. Nou, dat in nog net helemaal roem kwam, maar dat is misschien voor oren keer een mogelijkheid. Maar er is wel een unieke samenwerking ontstaan met een partij uit de regio. Dat maken we nog even verder concretiseren, dus daar komen we dan later op even om hoe dat eruit komt te zien. Maar we hebben wat zien we op het parcours staan. Dus nog flink aan de bak? Ja, nog maar weer aan de bak. Ja, we zijn al druk begonnen. Dus die hebben we champagne op tafel zetten en we hadden vierd, want we zijn wel heel blij mee.